In Zwifterband is vanochtend het bezoekerscentrum geopend met oude machines waarmee de IJsselmeerpolders ontgonnen zijn. Machines uit de jaren 30 tot halverwege de jaren 90 van de vorige eeuw. Rupstrekkers, gewone trekkers, kniktrekkers, ja, van alles. En daarbij ook allerlei machines, oogstmachines, die gebruikt zijn om de gewassen destijds binnen te halen. Bij de oude poldermachines worden natuurlijk ook herinneringen aan vroeger opgehaald. De zescilinder motor, hè? Klaas Hof uit Zeewolde was akkerbouwer en heeft op een van die oude rupstrekkers gewerkt. Ik vind het hier heel bijzonder. Ik bedoel, maar het doet mij weer denken aan de beginperiode van Oostelijk Flevoland en de Noordoostpolder. Al die machines die hier staan, die heb ik zien werken. Hof heeft zelf op verschillende machines gereden, zoals de oude caterpillar-rupstrekker. Dat was hard werken. De machines waren allemaal zo. Die waren niet zo modern uitgerust als tegenwoordig. Als ik nu bij mijn zoon op een trekker stap, die heeft dan de modernste machines, John Deere. En dan moet ik iedere keer vragen, waar is dit knopje voor en waar is dat knopje voor? Want ja, dat had je toen in die tijd niet. De oude poldermachines, zo'n 40 in getal, zijn hier elke derde zaterdag van de maand te bewonderen in het bezoekerscentrum van de stichting Polderpioniers. Mag je ook zelf een stukje rijden? Ja, tuurlijk. Als iemand dat graag wil, dan kunnen we dat altijd organiseren. Maar we hebben heel veel land hier omheen liggen, dus misschien nog een keer demonstraties. De eerstvolgende open dag is zaterdag 16 juli aanstaande.